was something unseen that could move us. It's anything you want it to be. The tradition is dialogue. Wow. It's a question, no question. It's like 90% of work. You ask a silly question. And you got the silly answer. En fait, c'est tellement gros comme truc. Yeah, it's like. Il faut que je réfléchisse sur la musique. Can you play a bit? Als ik zou mogen kiezen, en er zou geen geld bestaan of geen niks bestaan, zou ik heel de dag muziek willen maken. En nieuwe mensen ontmoeten en dat samen doen. Dus de kracht die dat heeft en de verbinding die dat met zich meebrengt, dat is zo fijn. Eigenlijk zou ik dat het liefst doen. Dus, maar ja, het ook iets wat geld verdienen en dat soort ongein eromheen. Ik was altijd muziek aan het samplen vanuit de hip-hop en ik hoorde allerlei toffe instrumenten terugkomen. En ja, ik heb zelf op de muziekschool Nieuwe Vest hier gezeten en alle gangbare muziek hier gehoord. Maar al die exotische dingen die raakten mij en ik wilde gewoon zien waar die vandaan kwamen. Heeft u hierna nog vragen, dan kunt u deze uiteraard stellen. Ik wens u bij deze alvast een hele prettige vlucht met ons. Very good morning, ladies and gentlemen. My name is Steven Rudolph from the number purser on this flight. Ja, ik ga maar gewoon en dit is iets wat ik voel dat ik moet doen. Misschien ben ik over 2 weken terug, dan gaan we een kampvuurtje doen en dan gaan we weer gezellig verder met waar we mee bezig waren. En misschien ga ik voor de rest van mijn leven weg. Is het weer niet genoeg, Stijn? Ben je hier niet gelukkig? Hij laat iedereen achter. En dat intrigeert me. Vandaag heb ik de kans om hem uitvoerig te spreken over wat er de afgelopen tijd gebeurd is. En wil vooral weten in hoeverre dit afwijkt van wat ik me erbij heb voorgesteld. Hoe moet het zijn om jarenlang in een feestje van luxe geleefd te hebben? Of is dit nou typisch de illusie van een thuisblijver? Ik ben benieuwd. Ik land in het vliegtuig nog gezellig zitten praten met iemand. En allemaal super relaxed. En op het moment dat ik daar sta, was het echt in één keer... En ik dacht van, joh, waar ben je allemaal mee bezig, man? Wat ben je allemaal aan het doen, weet je wel? Waarom eigenlijk India? Die gast die is echt a good driver in India needs good horns, good brakes en good luck. Hij brengt me bij het hotel, dacht ik, bestond het hotel niet. We rijden een stukje rond en die taxichauffeur zegt, hey, hier staat government kantoor. Ik denk, ja, oké, nou, betrouwbaar, whatever, we gaan daarheen. Dus ja, het wordt heel druk en er komen feestdagen aan en de smok is niet goed voor je. En hij had allemaal redenen waarom ik zijn toertje moest gaan nemen. Ik betaal dat toertje. En toen begon ik eigenlijk een beetje te denken van, wat is hier nou net in deze sfeer gebeurd? Weet je wel? Ik ben ergens opgehaald door iemand, ik ging terugrekenen. Heb ik gewoon €1.500 afgetikt. Stijn vertelt mij uitvoerig over zijn eerste 3 dagen in India. 3 dagen vol angst, wantrouwen en achtervolgingen. Wat mij betreft mag hij blij zijn dat hij dit vandaag de dag nog na kan vertellen. Maar Stijn kennende, naar huis gaan is geen optie. Dan maar liever een aantal weken de toerist uithangen om veilig te kunnen acclimatiseren. Ik denk bij mezelf, dit kan nooit de bedoeling geweest zijn. Dit kan nooit de reden zijn dat hij daar gebleven is. En vraag daarop door. Als je daar zit, dan zit je in een hostel
En dan is het van, wat ga je morgen doen? Ik kan hierheen, ik kan daarheen. Dat is ook eigenlijk het algemene gesprek. Je komt iemand tegen, where are you from? Dat is de eerste vraag. Where have you been? Dat is de tweede vraag. Oké, en dan je route op de map even aangeven. Mijn route was dit. Hoe is het daar? Ja, daarna ga je praten over waar gaan we naartoe. En toen kwam ik Maria tegen in een hostel. En hier was iemand op een gitaartje, sing-a-song, eigen nummers aan het doen. En ja, toen vroeg ik of ik dat kon opnemen. Want ik dacht van ja, ik heb dit ding niet voor niks bij. Dus ik pak die recorder en ik begin dat op te nemen. Ik ontmoet een houvast, zeg maar. Ik ontmoet iets waar ik mezelf mee kan identificeren, waar ik mezelf door kan zeggen van, dit is wat je nu gaat doen. Dat is ook de eerste Passion Fruit track geworden uiteindelijk. En in die track zie je Maria helemaal niet. Omdat ik toen nog niet had bedacht dat ik het ook moest filmen. Dus toen begon ik pas na te denken van ja, maar als ik haar hier opneem en in een ander hotel of lokaal ergens een tabla-speler ontmoet, hoe tof zou het zijn als die op deze track elkaar zouden ontmoeten. En toen kwam ik eigenlijk op het idee van ja, misschien is het wel heel tof om tijdens het reizen dit gewoon te gaan doen nu. Want ik heb geen doel en ik vind het heel moeilijk om geen doel te hebben. Dus ja, toen, ik denk dat dat een beetje is hoe het is ontstaan, ja. Vanaf nu bepaalt het kunnen opnemen van een authentiek stukje audio zijn bestemming. Al moet hij 13 uur trainen voor een tabla-klas. Alles is nu ondergeschikt aan het uiteindelijke doel. Het audiosample bepaalt en dirigeert. En Stijn laat zich hierdoor leiden. Weet je wel, ik kom uit de muziekschool in Nederland en zit daar met die nootjes te lezen. Daar zit die gast op die tabla dat voor te doen. Ik start altijd met een geluid en dat kan eigenlijk van alles zijn. Dus de ene keer heeft iemand een hele track al geschreven en staat daar een heel arrangement van klaar. Het gebeurt ook dat ik er zelf loopjes onder speel en dat ik dan daarna een drummer tegenkom en die speelt daar overheen en dan haal ik dat geraamte weer eronder uit. Dus ik bouw eigenlijk kunstmatig elke keer geraamtes bij elkaar en dan trek ik er iets onderuit en dan blijft dat weer staan. I'll do one where I'll keep just some kind of beats on the ride. So like that. And then I'll do one where I do all my gospel chops shit. Cool. En dit is zo, zeg maar, productief in die zin dat je gewoon, je bent alleen maar aan het doen de hele tijd. De drempel is zo laag omdat ik dat ding al bij heb en het is zo van, ja, wanneer dan? Ja, nu. En, ja. I hope that shot is good, no? Het is een mix van nu-momenten die allemaal op verschillende momenten in het nu zitten, zeg maar. Ik heb tracks, daar zitten samples van nu in 2014 die nu in 2018 meeten. Als ik één nummer zou moeten laten horen, dan zou ik op dit moment zeggen de Ganja Song. Of nou ja, ik noem hem de Ganja Song omdat hij daarbij is begonnen. In Oeganda hadden we net geweldige wildlife gezien. En daar zat Ganja. Deze man die was blind en ja, het was zo goed wat hij deed en met zoveel plezier. Die man was gewoon eigenlijk een continue glimlach, zeg maar. We waren toen in haast, moesten snel de ferry pakken en ik had geen opnameapparaat bij. Dus de camera klaargezet en daarmee gefilmd en het geluid wat daardoor binnenkwam was de eerste laag. Want ik moest en zou het opnemen. Een jaar lang. Niemand die ik tegenkom, denk ik van ja, jij moet op deze track op een of andere manier. Dus op een gegeven moment heb ik Santiago uit Cuba heb ik al eerder ontmoet in India. Deze gast is zo fenomenaal.
is ongelooflijk. Hij heeft voor de koning van Zweden gespeeld, voor de baas van Ikea, Volvo, voor de grote tabla-spelers in India. We meeting every time in the hotel. Huh? Oh yeah, man, yeah, okay, soundcheck. Time. Okay, soundcheck. Okay, concert time. Okay. Ik hoorde in een voorgesprek dat Mood Afrikaanse muziek gestudeerd had. Dus op een of andere manier moest die sample gewoon bij hem belanden. I don't want to speak it too in tune. Okay. You ready? Ja. Hij tuned hem nog op het moment dat hij hem aanzet. En dat is gelijk het eerste impuls die je ziet. Dus wat hij erop doet, nou, het is echt geweldig. Dingetjes schuif ik aan elkaar, dus op dat moment is het tijd om te gaan puzzelen. In dit geval was het terug in Nederland. Op een of andere manier krijg ik een mailtje dat D-Sun naar Nederland komt. En eerder had ik hem al ontmoet en hadden we in de studio gezeten en hebben ook al opnames op andere tracks gedaan. More fire! Action! Wanna get you sometime. You come in Africa one time. Africa is full time. Summer holidays nice time. I wanna get you sometime. Africa is what one. Africa is full time. Summer holidays nice time. Better come close and we dance. African smile is my pride. Come join me, free your mind and we dance. Better come close and we dance. African smile is my pride. Come join me, free your mind and we dance. Irish and Future, representing Tim Dimaru, representing Passion Fruit, representing Rivanal, Africa, where we come from. You're proud to be African. Black, yo, black is my color. Negativity, positivity, don't want to say represent them to the fullest. You see me, Wola was soon coming soon. Watch over me. Ik luister en denk twee dingen. Nobel dat hij zijn tijd en energie besteedt aan het vastleggen van mensen die leven voor hun passie. Aan de andere kant vraag ik me af, voor wie doet Stijn dit nou eigenlijk? Vraagt de gepassioneerde artiest daadwerkelijk om deze exposure? Of is dit spontane project toch een buitenkansje om hier met een unieker geluid te komen? Ik wil ergens toch in mijn achterhoofd zo graag dat soort mensen gezien worden. Dus ergens zit die drijf om er iets van te maken en om er iets mee uit te dragen en om iets mee te vertellen.
Ja, misschien is het ingeslepen of geconditioneerd en zit dat gewoon in mijn brein om campagnes en concepten te bedenken en dingen te doen. De ene gaat een sudoku'tje zitten doen in de zon, een trui zitten breien, de andere gaat dit doen. En vind ik dit gewoon mijn puzzeltje, wat ik doe. Waar ik ook, terwijl ik het doe, geen negatieve dingen aan ondervind. Want ik vind het leuk om een logo te ontwerpen. Ik vind het leuk om mijn puzzeltje te maken. Ja, er is verschil in cultuur, maar er is ook heel veel overeenkomst in mens zijn, zeg maar. Het is wel grappig om erbij te vertellen dat ik op een gegeven moment dacht van ja, ik ga op reis en ik leer kennen hoe een mens in India is. Maar ik leerde op een gegeven moment een vriendengroep kennen. Ja, ik herkende gewoon mijn vrienden. De een was de player, één was de joker die niks serieus nam. De andere was met zijn carrière bezig, die hield van auto's. En ze praten allemaal een andere taal, maar je herkent gewoon karakters van vrienden die je thuis hebt. En dan denk je van ja, zo anders zijn we niet. We zijn mensen met z'n allen en we willen hetzelfde. Nu trek ik hem heel breed en klink ik als een of andere wereldverbeteraar. En dat kan irritant zijn en dat wil ik ook niet zijn, dat wil ik niet uitdragen. Maar het is intrinsiek wel echt heel erg oprecht wat ik wel echt voel, zeg maar. Wat ik wel echt denk. Ik denk dat ik een soort gelegenheid zoek om een positieve message eruit te brengen. Met de realisatie dat ik daar ook niks mee verander, maar dat ik wel een positieve kleur kan geven aan iets wat ik uitzend. Dat minimale ding is al gewoon cool. Dat is al leuk. Het is het ergste wat er kan gebeuren. Dat is altijd relaxed. We hoeven nergens bang voor te zijn. Ik heb nou echt totaal geen idee wat er aan de hand is. Als je hem aantrapt, dan gaat hij weer even. Ja, dan valt hij gewoon tijdens het rijden gewoon stil. Play on like the Dr. Dre albums and think like you think there's this guy or girl that comes in, warms up on their flute with like 20 gangsters in the studio. Just like, yeah. It's hilarious, but it sounds great. It takes courage. Yeah, it takes It's not a gangster instrument. No. Yeah, but it sounds so gangster on the album. It does, you know? yeah. The final part of the piece, imagine I'm getting right on the mic.